Na aanleiding van een discussie over fotografie kwam de Ljouwte fotograaf Elske Riemersma erachter dat er actie vierd wordt voor vluchtelingen in Syrië. Een Rotterdamse fotograaf kwam met het idee om met verschillende kunstacademies klein en ook wat te samelen. Dat gaat uiteindelijk naar de vluchtelingenkampen in het Syrische probleemgebied. Maar omdat onze provincie geen kunstacademie had, besloot Riemersma om haar bedrijfsplan te broeken voor de inzamelactie. Het rent heel erg warm. Het is een komen en gaan van mensen en het is al dagen zo. Dus het overstijgt alle verwachtingen. Wat is er al je binnengebracht? Een soort tekens en dekbedden, sliepzekken, kleren voor volwassenen. En we hopen nog op wat meer binnenkleren, want die zijn eigenlijk voornamelijk nodig. Maar goed, er wordt van alles binnengebracht. De landelijke actie had de naam Close Drop Syria gekregen. Ook een maand kan er nog wat gebracht worden naar de fotofabriek in Ljouwert.